De zaak is hier gewoon iepen en de meewerkster alweer op werk. Toch binnen ze nog wel wat nerveus bij Primera en willen daarom net voor de camera reageren. Er drong een onbekende man de winkel binnen en met bedreiging van een vuurwapen wilde hij geld eisen van de medewerkster van de winkel. En de medewerkster heeft heel dapper gereageerd, want hij pakte een tas uit zijn jas met de bedoeling om waarschijnlijk daar de buit in te stoppen. Die griste zij uit de handen van de overvaller. De politie had een burgernetactie opzetten. Er zijn wel tips binnenkamer, maar de dier is nog net vong. Er worden ook camerabeelden onderzocht. Het wie de tweede overval juist op een winkel in Friesland. Maar zeg al de pois onder Wilgenstraat in Leeuwarden. Om het aantal winkelovervallen nevens de politie nog heel tijd aanneemt, is verleden maanden de campagne keihard tegen overvallen uitgezet. Die campagne, waar ook bewustwording bij winkelmedewerkers centraal staat, helpt zeker in om ook overvallen aan te pakken. Het zijn natuurlijk heftige en snelle gebeurtenissen, maar kijk heel goed wat je wel en niet kan doen. Maar anders geef altijd geld mee, zeg ik altijd maar, want je eigen leven is heel wat meer waard. Ja, het is net voor te ontereren om dan maar in te griepen dat hij een vuurwapen had. Nee, zeker niet hoor. Nee. En doe dat ook alleen wanneer je denkt dat kan. Op dadergezocht.nl staan intussen beelden van de oorvaller van de pois.